over uitkomen. Hier krijg ik weer toch wat de flassen. Wie moet even aandraven, maar wel uitje, jongens. Dus ik... Shimma. Ja. Shimma. Nou, ik stil haar hier wel even heel goed, maar dat zit ik op vleem. Oh! Wat ik deed bij de curry, samen met die hoensta. Goedemorgen, een nieuwe dag, een nieuwe vlog. Dit Famke had u justerjonne en de hele nacht wat warmer houden. En dan was het weer wat benauwd, dus wat kuchelen, wat benauwd. Dus we hadden Pufke maar weer te vast in heel wie speerwitjes had ze die net broekt, maar toch weer helaas. Maar het zei dat ze nou wel weer wat fleuriger is, maar nou ja, ze smoegt nog wel wat. Hak. Hé man, schande. Nou ja, zaken er ook heen groeit, dus ik hoop dat zij er ook heen groeit. We hebben zaken even de squallen gebracht. We hadden een paar boodschapjes helft van wat eten voor Jonas. En Ildo die had de pyjama nog steeds, hoor. Die denkt van lekker in de chill modus. En van de middag had Saak en Ildo eigenlijk op de squallenfoto. Ik ga Ildo haar kleintjes al even kleerlijn. En Saak al helemaal netjes. Maar even zien hoe het mij gaat. Want het kind eventueel echt mooi met je. Dus mag ik even zien. Want dan kijk ik zelf net, maar dan... Nou, maar even zien. Ja jongens, zij is altijd een hele planning. En dan kun je dus eigenlijk echt weer net plannen. Oh, wat is het alweer? Aan alles in de warboel. Nou, ik zeg Poes zijn met dit niet aan. Hé Poes. Krijg je wat, ja? En de geitjes. Dan ga ik direct even lekker een blokje boeten. Even in de frisse lucht. Altijd goed. Wat ziet mijn nou haar? Lekker eten, Poesie. Lekker eten, schat. Is er een bakje vlees? Zo wil ik nou doen. Wat een verwennerij, dat Poes. Ja, is lekker. Zo. Lekker eten. Hier krijg ik bij de boodschap nog even wat lekkers helpen bij de koffie. Een lekker appeltaartje. Vers uit eigen oven. Nou, wat wil je nog meer? Ik denk dat maar even mij, hè. En ik wie eigenlijk van doel om van een beetje naar de foto, de squallenfoto, nog even met Saak en Jara naar de winkel toe om spul voor de puppy. Want die komt eind van deze week. Even een kersen en wat bakjes en een riemke en dat soort spul. Dus ik heb wel van alles van boeken, maar dat is vies te groot en ik wil wat zoeter, dus ik ga heel prettig voortsmieten. Dus dat boek eigenlijk van een beetje even met de band dwam, maar het is, krijgt even een afwachtje hoe het mij Ildo gaat. Ja, ik heb er eigenlijk wel nog 10. Het griest me wel een beetje, jongen, dan begin je weer van faraon. Maar alles te leren en nou, ze vernielen in het begin heel volle. Maar ik ga er echt wel heel veel nog in. Ja, en ik mis ik echt heel leven. En wifi. Ja, ik mis het echt een hoentje in en om het hoes is. Maar het is heel ja, stil en saai. Alles beleef je altijd wel wat. Gaan we mijn boek echt wel jongen. Die halen altijd van alles uit. En wist op dat moment moppers ter voeten door wat. Maar ja, het is zo leuk. Hé jongens, ben je weer uit het kamp? Hoe ben je er nou weer uit het kamp? Hier krijg ik weer toch wat de flassen. Dit twee zijn echt monstertjes. Dit is Ildo. Wat doen ze nou steeds, hè? Alles onder de keutels. En waar mij dat oproep je? Ik. En die bleef er wel in. Ik snap er niks van. Hij is koud. Ze binnen weer in. Nou, van mij is de hele keppel hier rek. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. En de Wanne. De Wanne pinkt een beetje. Die had wat aan het stoken voetbed. Dus die spuitje ik zo nou nog even bij het spul in. Maar het gaat op zich wel vrij knap. Hij redt hem best. Hij gaat mooi tussen de knietjes zitten eten. Dus gaat zo mooi wat. Ik ging om de bak. Koffie. Ildo net lekker op bedje. Die ga ik even een puffje doen en even wat, hoe noem je dat? Van dat mentalspullenberechtje, dat ze een beetje wat vrijer ademen kan. Ik ga haar kledingkast even opruimen, want hier in het dorp is een stel en die sammelt kleding en dat gaat dan naar Roemenië.
Nou, ik vind het kan om voor te smitten, dus dan is het mooi uit de thee. Een plakje krijgt, wat stikken en smit bof voor. Maar in principe, meestal is het nog gewoon goed. Want wat gaat het nou eigenlijk aan? Dus daar heb ik 2 tassen vol, die gaat daarheen. En ik kwam nog een heel leuk gedichtje, die wil ik even met hem delen. Die is als volgt. De liefde is oneindig. Er kan altijd nog wat bij. Want alle keren als me onzicht, houd ik weer wat meer van die. Nou, dat is toch mooi. Ik zal de kleren even op een foto zetten en op mijn Instagram posten. En dan is het eigenlijk zo weer insteerd. Dus dan een stukje bal lieten met elkaar. En dan kan ik zaken ophellen op de foto. Ik hoop dat Ildo aan wat fit is. Kleertjes om. Ja, daar is er! We zijn al even op de foto, dus we winnen als eerste aan de beurtzaken. Hè? We staan er samen op. Ildo zegt mooi zaak. En het begint nou mooi terrein, want we zijn even naar Ljout. Want we willen even wat puppyspul ophellen. En dan heb ik Jara en Sakers hulp nodig. Dus je zullen wel even zien wat we ophellen. We moeten even aandraven, maar wel uitzien, jongens. Dus ik had... Shimma. Ja, Shimma. Shimma. Maar wel even bij me blijven. Oh, shit, dat is handig. Maar wel bij me blijven, oké? Dan wordt het net langzaam. Let's go. Ik zie hier al wat kerst, maar we moeten eerst even alles beginnen dan aansluiten. Ja. Je hebt een hele mooie grup. Wat mooi grup. Ja. Was deze wat heel dat je zit, hè? Ja, dit is echt super cute. Lietje kaartjes. Ja, mini. Bakjes, rietjes. Oeh. Maar lekker. Maar dan kan het best wel een bakje die misschien bij die dat ding past. Ik denk dat dit er wel iets van. Ja, leuk. Ja, mooi. Hebben we die nieuw? Ja, maar. Kijk, Oh. dan pak ik die. Zie dit? Liek het die van Frozen wel. Ja, Olaf. Olaf, ja. Achterin ben nog kerst. Deze kunnen hoe naar gewoon en zaken. Sje. Ja, Chris pakje. Je past nog wat, de brug is net meer. Hè? Ja, maar dat is wel super cute dan. Ik heb diesel willen. Ja. Misschien is het ook wel leuk om zo'n bad te afzaken. Dat is echt geinig. Oké, deze. Oké. Tolietemandjes. Een tijgerprint. Tijger is dat. Ja, maar dat is toch panter? Die? Oh ja, maar die... Deze is mooi. Oh, Oh, die kunnen dan deze. weer uit? Dat is wel Ja, die handig. kunnen Het is dan een uit. kastje. Je kent het ik nog niet. Dan kun je bijvoorbeeld die gewoon meenemen en dan hem. En dan maken we eigenlijk 2, hè? Want Ja. je moet hier van het drinken en hier Je van het hoort me eten. dan denk ik. Oh, is of dezelfde. Ja, zeker. Nou, je- Deze. Oh, dit ben je kleuren steeds nog. Hier. Doe maar 2 dezelfde. Ja. Vind ik wel mooi. Is er nog Santas? Nee. Ja. Ah, ja. Stop. En een riemke. Nou, hier Een riemke. Dan ben ik dan een kleur. Nee, niet. Waar hij even wat handskontjes helpt. Ga ik zien voetbal in. Ja, ik zag hier wat koude handen. Ik zei al met chippen, dan hebben we van die thermomotten. Let maar Nee, eens dat zaken. is volop. Oh, dit ben net al even nieuws. Dit is even nieuws. Ja. Nou, sure. Dit zing je wel. Ja. Er zit wel grip op, kun je zo de bal ingooien. Hè? Als keeper wist dat zo. Dus- Ja, maar dan zou ik direct wel eens ingooien. Ja. Nou, doe maar een TikTok, dansje. Applaus, pindasaus. Ja, nou pak ik het. Dan moet je nog... Als goed grip zaken met de mofkes. Ja. Sure, Jara pakt alles uit en ik zal zaken zien fiets er even los. Want die is een beetje... Strakker die zit in een dubbele knoping. Oepsie. Want ik ken ik dat wel. Helemaal helemaal niks met hem. We proberen het En even. juf zei, in mijn mama, jij kan leren fietsen. Ja, dat is een goed idee voor je. Goed idee voor je. Och. Wat Ildo. Misschien ook wel van de puppy, hé? Als hij Adel kakt. Wat is je Ildo haar hier? Wat is er gebeurd, Ildo? Maar die hier. Hij is een... Dus we hier een kersen voor in de hoes en een kersen voor in de bands. Nou, die. Ja, wat je maar wel even. En een riemkespul hier maar. Kijk, dat is een klasmeidje. Ja, wist. Allebei. Want we weten net welke past. Nee. Dit is wel Ik denk dat die handig. eerst nog wat past, ja? Ja. Dit is wat Mooi handig. Ildo, hè? Maar ik maak van zeker niet toch allebei Deze past alvast. het beste bij de waterschotjes. En we hadden zo'n beetje met peers. Bordjes is van dit. En Het is ook een famke, hè?
En we gaan ik nog zo'n dingetje voor de poes. Ja, want deze poes wordt een beetje oud en die begint wat te verklitten. Dat betekent dat er wat hiertjes onder weer. Dus, dat is de verkeerde kant op. Shit. oh echt? Maar dan kunnen we mooi borstelen. Dan komen de hier mooi los en dan bloot hij mooi. Nou, ik stil haar hier wel even regelen, maar dat zit ik op vleem. Massage. Maar dat is de poes eigenlijk. Ik kan was het mee roppen. Krak je nog om een bouw. Als ze erop komt, ze wel. Nou, nu lijkt het er nog netjes bij. Ik ben benieuwd hoe het door een week of een paar weken is. En hoe heel het nog is. Zaken Jaren binnen iets om te voorbereiden. Een toneelstukje, iets met een circus. Dus ik mocht even net komen, maar ik mocht het aanzien. Ik denk dan Ilda op bedje en dan tref ik vast even wat voorbereidingen voor het eten. En we krijgen kip tandoori met bloemkool en broccoli erin. Dat vind ik even lekker dat er wel wat dingen erin zit. Dus dan snij ik dat alvast even, dan kan ik dat aan zo opzetten. Zo, vlees marineert, groenten snijdt, deksel zeker even doen, want anders dan pakt poes het. Post die daarop. Zo. En die daarop. Zeker weer hoe dat de jeugd is. Hallo dames en heren. Ja, goeiedag. Links, rechts, dans met je voeten, dat gaat best oké. Links, rechts, dans met je handen, dat gaat goed mee. Links, rechts, dans in je handen, dat gaat best oké. Links, rechts, dat gaat best oké. Links, rechts, dat gaat best oké. Gaat best oké. Bergendal. We zijn boeten van de tweede ronde. Ik ben benieuwd wat dit wordt. Dat is die ronde? Saakse ronde. Hier, de tweede show met de leeuwentemmen. Wat zit op het papier aan zaken? De hoepel. Oh ja. Oh, oh. Ik ga hem bij. Applaus! Woe! Nou, ik heb een hele mooie vaststelling gewoon van de jeugd. We hadden puppyspul halen. Ze zijn op een squallenfoto gaan. Ildo is er aardig opgeknapt in Mosk. Ja toch. Beetje snotterig nog, maar zit er weer aardig. Ik zal het eten meidje en dan aan zijn lekker plot op de bank. Hey, vond je het nou een leuke vlog? Abonneer je en zet een blauwtonk omheen. En via het net. De chill app te downloaden vanaf je tablet als telefoon. Hey, want dan naar je shitvlog. Hey hoi! Dan ga je maar je helle verhoen. Dessert. Ja? En dit drinken. Ja. Wat ik deed met de curry, samen met die hoenzaak. En waar Deze zaak. Mooi toch Jelke? de poepzakje. De poepzakjes. Oh ja. Oh ja, die ben ik wel heel Kijk nou, belangrijk. poepzakjes en van die pismatjes. Poepzakjes en pismatjes. Oh, ideaal.